Waarom internationaliseren? Dat is de vraag waarmee ik werd uitgedaagd voor deze academische zitting. Het is een mooie vraag, zoals elke waarom-vraag trouwens. En niet alleen de vraag is mooi, maar naar ik hoop, Flora, ook het antwoord. Want internationalisering is van alle tijden. Ik wil u deze namiddag achtereenvolgens meenemen naar Afrika, naar China en over de straat van Bering naar de Amerika's. We zullen terugkeren met Genghis Khan, praten over Vlaanderen in de tijdenwolk, over biotopen, technologie en technotopen, over Schumpeter en Lessius, het wereldwijde web, de geschiedenis van Leuven en last but not least over internationalisering in de drievoudige missie van het hoger onderwijs in het algemeen. Dat is een hele boterham, hoor ik u denken, maar het is meer dan een boterham. Internationalisering is een copieuze maaltijd. So relax, sit back and enjoy the speech. Onder het motto Think Global, Act Local is het mijn eer en een genoegen hier en nu dit academiejaar officieel te mogen openen. Ik verklaar dan hierbij ook het academiejaar 2009-2010 van de Lessius Hogeschool voor geopend.